Nu een speciaal moment. Dames en heren, het zal u niet ontgaan zijn. Deze week heeft men Jasper 366 moeten laten inslapen. 3 dagen voor de hengstenkeuring werd het even stil in de Friese paardenwereld. Allemaal leefden we mee met de familie Wijma. Natuurlijk, 28 jaar is een respectabele leeftijd. Maar Jasper 366 was voor de familie die hem zijn hele leven heeft verzorgd, onderdeel van het gezin. Voor ons allemaal een icoon, een boegbeeld. De King of the Stallions, die 3 jaar geleden nog in deze ring afscheid nam van de hengstenkeuring. Toen was hij 25 jaar. En u weet ongetwijfeld nog hoe indrukwekkend dat was. Kippenvel. In de lange lijnen met Harry van Middelaar wist Jasper wat hem te doen stond. Achter de coulissen, in rust op 3 benen, met het hoofd naar beneden. Maar na de eerste passen in de gang daar, naar de piste, met de eerste klanken van de muziek, werd het ritme hoger en hoger. Dan spande hij al zijn spieren aan, allemaal. En zo ging Jasper als een elastiekje door de baan. Met zijn wildige manendos dansend. Oortjes vrolijk, scherp erop. Elke pas was raak. Indruk maken. De showbink uithangen. En zo werd hij de publiekslieveling van de hengstenkeuring. Altijd deed hij er een schepje bovenop. Altijd gaf hij het beste. Ook in de fokkerij viel hij op. Was hij grensverleggend met zijn bewegingstechniek en souplesse. Zijn nakomelingen herkenbaar aan het mooie behang en het werklustige karakter. En dan te bedenken dat het niet veel gescheeld heeft. Jasper 366 had nog steeds de naam Casper van Panhuis. Als 3-jarige was hij namelijk niet al te groot, maakte dan ook niet veel indruk op de hengstenkeuringjury. Totdat hij begon te bewegen. Met zwong, afdruk en een sterk achterbeen, met zijn voorbeen ver naar voren. Hij maakte een onuitwisbare indruk. Onder het zadel, in het tuig en hier in het WTC elk jaar opnieuw. Tot 3 jaar geleden. 28 jaar is een prachtige leeftijd voor een vedette. Het is een legende. We zullen hem nooit vergeten. Hij leeft voort middels zijn kinderen, kleinkinderen, achterkleinkinderen. Jasper 366, voor altijd verbonden met het Friese paard. En het Friese paard is voor altijd verbonden met Jasper 366. En dus ook met ons Jasper 366, King of the Stallions, voor altijd in ons hart. Dank u wel en we kijken naar de beelden.
Jasper 366, King of the Stallions, simply the best.